voet, maak je handen houden. Is het wat uit te houden, het fietsen vandaag? Of? Ja, voorlopig valt het wel mee. Ja. We zijn nog vroeg in de ochtend, dus ik denk wel dat het morgen geven ze al wat minder weer. Dus het is enkel maar een kort ritje tot Holwerd. Dus valt voorlopig best mee. Ja. Jullie hebben er wel een goede dag voor uitgekozen. Het is snikheet. Het is lekker warm, ja. Liever dit dan koud en regen. Het valt hier natuurlijk ook mee, denk ik, in verhouding met België nu. Ja, dat valt best mee. En wij zuiderburen die zijn warmere temperaturen gewend. Hè. Ja. Want waar komen jullie precies vandaan? Ik kom van Mechelen, halverwege tussen Brussel en Antwerpen. Wanneer zijn jullie helemaal met de fiets heen gekomen? Of? Nee, met de auto. En de auto staat in Leeuwarden. Dan maken we de Helftstedentocht en dan gaan we terug naar huis. En waar gaat de rest van de reis heen? Nou, we doen de Elfstedentocht. Dus we moeten helemaal terug naar Leeuwarden. Via het noorden zo, Holwerd. En dan die andere 11 steden dat je moet aandoen om die route te voltooien. Ja, dat ziet er wel naar uit. Kijk er wel naar uit. Ja. Hebben jullie nog tips voor mensen die vandaag actief zijn of wat fietsen zijn? Blijven fietsen. Blijven fietsen, gewoon niet te veel stilstaan, want dan begint het echt warm te worden. Kijk. En veel drinken, denk ik. Of? Ja, ook heel veel drinken, ja. Ja, daar hebben we genoeg drinken bij, dus dat valt best mee. En regelmatig stoppen, ergens een ijsje gaan eten of iets fris gaan drinken. En de boel bezichtigen. Dus, Houd hoofd koel, zou ik zeggen dus. Nou, succes met de fiets toch nog dan. Ja.